Ja, en het is Wienand Teunissen geworden. Dat is de maker van de nieuwe vastelovensposter van Limburg. Hij is er voor de 10e keer alweer, de Limburgse vastelovensposter. Een initiatief van de provincie Limburg, de mediagroep Limburg en de Schenk Kraftcompagnie. De kunstposter wordt door veel Limburgers voor het raam gehangen om te laten zien dat ze de vastelovend een warm hart toedragen. Die poster wordt in een oplage van enkele tienduizenden stuks gedrukt. Ieder jaar tekent een andere kunstenaar voor het ontwerp en dit jaar is het dus Wienand Teunissen uit Ol geworden. Henk Hover is voor ons in Ol. Henk, wat weet jij over die kunstenaar? Ja, Wienand Teunissen is op zich hier in de buurt, en dan heb ik het over Midden-Limburg, de buurt rond Roermond, een gekende kunstenaar met een grote staat van dienst. Hij is ook ereburger van Roermond. Hij heeft veel gemaakt, onder meer een project voor Schaap Puts, de Roermondse zanger. En dat is eigenlijk ook een klein beetje de link tussen de vastelovensposter en Wienand Teunissen. Want Scha heeft Wienand eigenlijk min of meer voorgedragen voor het maken van de poster. Die kwam met die naam op de proppen. En jij zei net enkele tienduizenden. Nou, ik heb net gehoord van Peter Schrijen van de provincie dat we 100.000 posters gaan drukken. Ze verwachten echt een enorme afname. Werk ze op een gegeven moment uit en toe. En natuurlijk wist ik toen al dat het een verhoging werd. Want dat is een heel belangrijk onderdeel van de vastelovend, hè? Ja, die zien we dus straks 100.000 keer, die poster. Hoe zijn de reacties erop, Henk? Nou, de reacties hier zijn dan afvaardigingen van carnavalsverenigingen, natuurlijk ook afvaardigingen van Schenk Kraftcompagnie, een van de mede-initiatiefnemers. Die zijn eigenlijk gewoon overwegend enthousiast. Iedereen is enthousiast over de poster. Hij is ook niet echt controversieel. Gewoon de normale man kan zien wat het voorstelt. Het is een mooie poster met een carnavalesk karakter. En dat hoor ik eigenlijk ook bij de mensen die erbij zijn geweest overal terug. Henk, dankjewel.